Hi, Antar. Hi, Antar.
beetje verdedigingsgoed. Okay.
is ons baie strafskoppe afgegee. Mooi Zander. Yes, Markie! Staan op man, staan op! Go Tieren! Stand up! Let's go! Let's go! Let's go! Mooi Stian! Azai, mooi Arrie! Azai! Mooi Stian! Mooi Arrie! Mooi! Dat is een blauwbal! Mooi, what a ball! Yes, man! Oh, boys! Ja! Mooi Tieren, mooi! Lekker Syrië, van Lekker Tieren! Go! Diana! Azai! Mooi Syrië! Diana! Yo!
Mooi Kom. Run it. Rustig, rustig. Rhino! Chachi, let's go! Zie je? Kom, zie je? Yo! Oh, wat Zie!
Vienna! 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 Go! Where I know? Mooi Dylan! Kom ladies! Kijk boys, kijk! Wacht even, die stappen. Lekker James, pakken! Ja, dat is het. Wat is Mooi Dylan! Ja, hulle doen goed. Nou mag ik.